Heer zij met u en met uw geest. Lezing uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Lof zij u Christus. Er trad een mens op, een gezondene van God. Zijn naam was Johannes. Deze kwam tot getuigenis, om te getuigen van het licht, omdat alle door hem tot geloof zouden komen. Niet hij was het licht, maar hij moest getuigen van het licht. Dit is dan het getuigenis van Johannes, toen de Joden uit Jeruzalem, priesters en levieten, naar hem toezonden, om hem te vragen, wie zijt gij? En daarop verklaarde hij, zonder enig voorbehoud en met grote stelligheid, ik ben de Messias niet. Ze vroegen hem, wat dan? Zijt gij Elia? Hij zei, dat ben ik niet. Zijt gij de profeet? Hij antwoordde, nee. En toen zeiden ze hem, wie zijt ge dan? Wij moeten toch een antwoord geven aan degenen die ons gestuurd hebben. Wat zegt gij over uzelf? Hij sprak, ik ben, zoals de profeet Jesaja het uitdrukt, de stem van iemand die roept in de woestijn. Maakt de weg recht voor de Heer. De afgezanten waren uit de kring van de Farizeeën. Ze vroegen hem, wat doopt gij dan, als gij de Messias niet zijt? Nog Elia, nog de profeet. Johannes antwoordde hun, ik doop met water, maar onder u staat hij die gij niet kent. Hij die na mij komt, ik ben niet waardig de riem van zijn sandalen los te maken. Dit gebeurde te Betanië, aan de overkant van de Jordaan, waar Johannes aan het dopen was. Woord van de Heer. Wij danken God. Beste mensen, vandaag is het de derde zondag van de Advent. Die wordt ook wel Gaudete zondag genoemd. Verheug u altijd in de Heer. Ik herhaal het, verheugt u. Het zijn de woorden van Paulus in een van zijn brieven. Nu we al zover in de adventstijd zijn gevorderd, mogen we ons verheugen op dat kleine streepje licht dat aan de horizon verschijnt. Straks met Kerstmis zal het blijken hoe groot het licht eigenlijk wel niet zal zijn. Het is God zelf die als mensenkind wordt geboren. De tekst die we vandaag horen op deze derde zondag van de Advent staat in het begin van het Johannesevangelie. Na de openingswoorden, in het begin was het woord en het woord was bij God, horen we dan, in hem was het leven en dat leven was het licht der mensen. Johannes de Doper geeft getuigenis van dit licht. En om ieder misverstand weg te nemen, staat er ook nog dat Johannes niet zelf dat licht was. Jezus is het ware licht, dat er voor alle mensen is, mits die mensen dat willen aanvaarden. Het Johannesevangelie staat bekend om zijn mystieke benadering van het woord van God. Niet de feitelijke gebeurtenissen voeren de boventoon, maar de evangelist is op zoek naar een achterliggende betekenis van de teksten en symbolen. Allereerst is hier de vraag aan de orde die aan Johannes de Doper zelf wordt gesteld. Wie ben je eigenlijk? En die voor ons, in onze huidige tijd, is dan, wie ben ik? Wat zeg ik over mezelf? En natuurlijk zijn we dan geneigd om te vertellen waar we vandaan komen, wat we hebben gedaan, wat we hebben bereikt en wat we allemaal bij elkaar hebben verzameld. Is dat werkelijk wie we zijn? De vraag die we ons in deze tijd voor Kerstmis mogen stellen, heb ik oog voor God? God die schepper is, maar ook verlosser en heilige geest. God wil naast ons staan. Hij heeft ons gemaakt en ziet in ons een belofte om de wereld een betere plaats te mogen maken. En God bemint ons daarom, onvoorwaardelijk. En daarom kunnen we vertrouwen, ja mogen we vertrouwen en mogen we die belofte ook aannemen. Net zoals Johannes de Doper worden wij dus gezonden door God. We zijn belangrijk voor God.
Namens God mogen we namelijk getuigenis afleggen van Jezus en zijn evangelie in deze wereld. Een evangelie wil zeggen de blijde boodschap of de goede boodschap. Aan wie hebben we die boodschap de laatste tijd daadwerkelijk gebracht? En door wie worden wij beschouwd als een getuige van dat licht? Kunnen anderen aan mij merken dat ik christelijk in het leven sta? En hoe leg ik daarin getuigenis af van dat geloof en zijn boodschap? Een boodschap die niets minder is dan dat ik gemaakt ben om het licht in de wereld te zijn. We mogen tot dat inzicht komen en dat licht als zodanig ook doorgeven. Dat God ons daarin mag zegenen om het licht te zijn en dat nog meer te laten schijnen. Amen.